Ja, er bestaan hele ingewikkelde versvormen. Ik heb vandaag gekozen voor een bijzonder eenvoudig rijmpje van Gaston Durnay. Gaston heeft een belangrijke rol gespeeld bij de start van mijn loopbaan. Voor ik in het parlement kwam, had ik een loopbaan. En Gaston liet mij, zelfs toen ik student was, af en toe iets schrijven voor de standaard der letteren. En dat heeft mij later meer geholpen om een baan te vinden dan mijn diploma's. En het gedichtje is opgenomen in dit groot gezinsverzenboek van Jozef de Leu. En ook Jozef was belangrijk in mijn leven. Ik heb heel lang gewerkt in de Nederlands-Vlaamse samenwerking. Ik werd betaald door een Nederlandse stichting en Jozef moest erop toezien dat dat Nederlandse geld goed besteed was aan mij. Dus ik neem dat eenvoudige gedichtje van Gaston Durnay, Ballade. Een elfje liep door sprookjesland, met een twaalfje aan der hand. De elfenkoning zag ze gaan en sprak de twaalf verbolgen aan. Meneer, hoe waagt een twaalf als gij te vrijen met een elf van mij? Zoiets is hier nog nooit gezien, zelfs met geen negen of geen tien. De jongen zei, vorst, permitteer dat ik mij even opereer. Hij sneed een stukje uit zichzelf, toen was de twaalf nog slechts een elf. De vorst schreed voort, hij was voldaan. Het elfje zag haar jongen aan. Het elfje zag haar jongen aan en schreiend is het weggegaan. Gaston Durnay. Volg Vlaams Parlement TV op Facebook en Twitter en bezoek onze website op www.vlaamsparlement.tv.